Vandaag neem ik jullie mee shoppen. En ik ben op dit moment aan Oberhausen. En ik dacht, ja, dit is weer eens wat anders. Ik heb nog nooit zo'n video gedaan, dus ik hoop dat jullie het leuk vinden. En ja, nou, ik kom eigenlijk wel heel graag naar Oberhausen. Ik had laatst bedacht dat ik weer nieuwe kleertjes wilde hebben. Dus daar ga ik vandaag voor me. Je weet nooit met mij. Ik wil sowieso nog langs DM en Douglas. Dus ik dacht, ik neem jullie mee. Ik heb geen idee of dit een leuke video gaat worden. Ik film nu met mijn iPhone. Dat heb ik ook nog nooit eerder gedaan. Of in ieder geval niet echt een hele vlogachtig iets. Dus ik hoop dat het leuk gaat worden. En anders maak ik er een hele korte video van. Zullen we eens naar binnen gaan? Thank you.
Nou, het was echt een superleuke dag. Ik heb een karamel frappuccino van de Starbucks. Want ik vond dat ik het wel even verdiend heb. Ik heb eerst een lunch gehad, ik weet niet. Ik heb er niet aan gedacht. Normaal neem ik hier een braadworst of iets dergelijks. Maar dat was niet vandaag. Ik heb echt een hele lading met tassen mee. Er zit ook echt inmiddels tas in tas. En ik heb lekkere brood mee. En ik heb voor mezelf een crème stangen of zoiets mee. Dat is een crème broodje. Ik weet niet, heel slecht. Maar ik heb nog officieel vakantie. Ik heb echt bijna de hele dag geshopt. Echt ongelooflijk. Ik heb trouwens bij DM helemaal niet zoveel gekocht. Omdat ik 2 weken geleden ook al bij DM was. Ik weet het, het is echt belachelijk. Maar ik heb echt hele leuke dingen gekocht. Opeens jurkjes gekocht. En ik hoop dat jullie een leuke video vonden. Laat me zeker even weten wat jullie ervan vonden. Moet ik het vaker doen? Moet ik het helemaal niet meer doen? Dat. Ik ga lekker naar huis rijden. En tot de volgende keer weer. Doeg!